Ja, hallo luisteraars en amateurs. Hier radio de scheidlijster. Breakie break, heeft iemand voor mij een ontvangsтрapportje? Ja, zo ging dat bij ons vroeger op het zolderkamertje, boven het Leutje winkeltje op Oosterhoogebrug. En ondertijd aanvoort op straat kijken of er naar een vreemde auto met een bultsprieten op dak, de radiocontroledans dus, het avontuur kwam bedaden. Ja, eigenlijk lijkt me ten deur piepen. Maar wat dan dat ons lijf meneer verboden heeft? Ach, daar heeft ze hem zo wat. Vandoor die naam scheidlijster. Ja, hallo scheidlijster. Hier Pietje Kordaat, de eterpiraat. Van stad tot wat op 94.6 op mono. Je komt op deze locatie luid en duidelijk binnen over. Een bakkie liet 2 pakjes sigaretten als eigen radiozender door meer de hele wereld als grote concurrent van Noord binnen handbereik was. Op dak een woepstert van een antenne. De hele brut was al duidelijk zat vanzelf. Met draaipool en rotorzootheid. Kennis weet het wel. En door ging het heen. Breakie break, even een verzoekplaatje voor Ali die naast me zit. Over. Ach, het had eigenlijk niks om maken. Een bult dom gedouw met af en toe een verzuiplootje voor aan dat jorig was of een potje kregen haar. Op het plotenspeler een smartlap van zangeres zonder naam. Heintje, Jan Boezeroen, Oompie Koerier of zus van een. En, dim maar kijken, hoe wie of het gekwaben voortkwam. Maar dat mocht ik op mijn zondagmorgen toch zo maar eens even uitbebaden. Zender aan, microfoon voor cassettespeler en met de auto erop. Voor kan rit gewoon, heb ik twicht duidelijk uitleg geven. Als dat onrood was, voor het stekker eruit en desnoods stappen er ook maar in toen of in wc smieten. Ik ga rit. Me rokel, man. In Haagstee, op zo'n 5 kilometer, komt muziek nog luid en duidelijk op autoradio Heun. Hoe rugged als opsporingsdienst nou bij touwvol maar nooit op zuik is. Hoe spannend, man. Douwen een telefoonbel. Muziek feilloos en? Met Gerda Westerhof. Hey, hallo. Leuk dat je belt. Dat is lang geleden. Hoe het met me gaat? Nou, heel goed. Ja, we zijn getrouwd. Ik ben in blijde verwachting en we wonen tijdelijk boven de winkel van Vree. Ja, daar. In Oosterhoogebrug tegenover de Spar aan de Pop Dijkmanweg op nummer 8.